Hallo, mijn naam is Roline Schulen en ik heb het leerwerkbedrijf en lunchroom D-Room. D-Room staat voor durven rekenen op eigen mogelijkheden. Het is een leerwerkbedrijf waar jongeren en tienermoeders van 14 tot 25 jaar kunnen komen leren en werken, ervaring op kunnen doen in de horeca, met klanten omgaan. Je krijgt trainingen, assertiviteit, sociale vaardigheid. Het belangrijkste is dat je hier komt leren en dat je komt ontdekken wat je krachten en talenten zijn, zodat je verder kunt in de maatschappij. Ga je niet meer naar school, maar weet je niet wat je wil, kun je ook hier even komen kijken van goh, is dit voor mij en wat kan ik verder in mijn leven? Wil je meer informatie, bel dan 06 16 14 22 19. We zitten in Den Haag.